In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Beste mensen, welkom. Fijn dat u weer meekijkt met de live uitzending vanuit de Sint Pancratiuskerk. Op weg naar Hemelvaart en Pinksteren. Ik denk dat een van de kernwaardes is van het christelijk geloof, is dat God alles geschapen heeft en het meest van alles ons mensen bemint, ten diepste bemint. Maar God wil niet ver afblijven, vanuit de hoge hemel, omlaag kijkend naar ons. Maar de kern is dat God naar ons toe is gekomen in Jezus, één van ons geworden is, mens, als mens verschenen, om tegen ons te zeggen, ik ben er, ik hou van je. Liefde wordt op die manier persoonlijk, aanraakbaar. De kern van het christelijk geloof is dat God ons nabij is door zijn Zoon. Liefde, zichtbaar, concreet en aanraakbaar. Ik ben er, ik hou van je. En ik denk dat dat juist de pijn is van onze coronatijd, deze coronacrisis, is dat we dat niet tegen elkaar kunnen zeggen. Op de manier zoals we dat graag zouden willen. Ik ben er, ik hou van je. Die aanraakbaarheid door de afstand, dat gaat nu niet, dat is een probleem. En ik hoop dat daarom de viering van deze Eucharistie ons in die zin goed mag doen, dat u met ons mee kunt vieren. En dat we mogen horen naar de woorden in het evangelie uit de Heilige Schrift, bemoedigende woorden. Want Jezus wil juist niet dat wij verweest achterblijven, dat we alleen zijn, maar dat Hij met ons is. Dat zijn de woorden die wij vandaag ook mogen horen. Niet verweest zijn, niet alleen. God is met ons. En zo mogen wij in dankbaarheid, noem het vreugde, en zo toch met deze manier van samen zijn, deze Eucharistie vieren. Laten wij ons goed voorbereiden, deze heilige mis. Dat we allereerst ook onze eigen schuld mogen belijden en mogen vragen om Gods vergeving, om deze Eucharistie goed te kunnen vieren. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen, dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Moge de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. De vaste gezangen is mis 8. We zingen de vastgezangen van mis 8.
et in terra pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter maiam gloriam tuum. Domine Deus Rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, sucipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Laat ons bidden. Heer onze God, zie genadig neer op uw gemeenschap, die in de naam van Jezus hier verzameld is. Wij bidden dat uw Heilige Geest ons leert en in herinnering brengt al wat uw Zoon ons geleerd heeft. Dan zullen wij zijn gebod volbrengen en voor elkaar liefde, vrede en vreugde zijn. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Eerste lezing uit de Handelingen der Apostelen. In die dagen kwam de diaken Filippus in de stad Samaria en predikte daar de Messias. Filippus' woorden oogsten algemene instemming toen de mensen hoorden wat hij zei en de tekenen zagen die hij verrichtte. Uit vele bezetenen gingen de onreine geesten onder luid geschreeuw weg en vele lammen en kreupelen werden genezen. Daarover ontstond grote vreugde in die stad. Toen de apostelen in Jeruzalem vernamen dat Samaria het woord Gods had aangenomen, vaarden zij Petrus en Johannes naar hen af, die na hun aankomst een gebed over hen uitspraken, opdat zij de Heilige Geest zouden ontvangen. Deze was namelijk nog over niemand van hen neergedaald. Zij waren alleen gedoopt in de naam van de Heer Jezus. Zij legden hun dus de handen op en ze ontvingen de Heilige Geest. Zo spreekt de Heer.
Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Johannem. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: als ge mij lief hebt, zult ge mijn geboden onderhouden. Dan zal de Vader op mijn gebed u een andere helper geven om voor altijd bij u te blijven. De geest van de waarheid, voor wie de wereld niet ontvankelijk is, omdat ze hem niet ziet en niet kent. Gij kent hem, want hij blijft bij u en zal in u zijn. Ik zal u niet verweest achterlaten. Ik keer tot u terug. Nog een korte tijd en de wereld ziet mij niet meer. Gij echter zult mij zien, want ik leef en ook gij zult leven. Op die dag zult gij weten dat ik in mijn Vader ben en gij in mij en ik in u. Wie mijn geboden onderhoudt die hij heeft ontvangen, hij is het die mij lief heeft. En wie mij lief heeft, zal door mijn Vader bemind worden. Ook ik zal hem beminnen en ik zal mij aan hem openbaren. Verbum Domini, laus tibi Christe. Beste mensen, als priester maak je regelmatig hele persoonlijke dingen mee. Zo kan ik me nog heel goed herinneren dat ik iemand heb bediend, een vrouw die op sterven lag, maar goed bij was en er heel bewust heeft meegebeden. En na het samen bidden, het geven van de ziekenzalving, ontstond er een heel persoonlijk en intiem moment. En als priester doe je dan een stapje terug, maar je mag toch getuige zijn van een heel waardevol moment. De vrouw die op sterven lag, sprak als een moeder naar haar kinderen. Laatste woorden. Er werden woorden gesproken van oprechte liefde. En je merkt dat op zo'n moment, natuurlijk is het zo, niemand graag geliefde wil loslaten. Ik heb dat vaker gemerkt. Een vader, een moeder, een echtgenoot of echtgenote wil graag in het leven vasthouden. En dat heeft ook te maken met het willen vasthouden en niet willen loslaten van je dierbaren. Ik denk dat er in iedere mens een heel fundamenteel verlangen is. En dat verlangen is om je dierbaren het liefst altijd vast te willen houden. Bij je te willen hebben. Te kunnen aanraken. Maar helaas weten we dat de dood ons scheidt van onze dierbaren. En toch is het vanuit ons geloof niet helemaal waar. Want liefde is sterker dan wat dan ook. Ja, zelfs sterker dan de dood. De liefde is als een brug die zelfs over de dood heen gaat. En de verbondenheid in liefde met elkaar is blijvend, is eeuwig. En dat voelen we ook. Als iemand er niet meer is, dan dat gemis, die liefde, die is voelbaar aanwezig. Want liefde komt van God en God is eeuwig. Er is een hiernamaals en het geloof reikt ons die hoop aan. Op een weerzien, een aanraakbaarheid, een samen kunnen zijn met elkaar. In het evangelie hebben we gehoord hoe Jezus tot zijn vrienden spreekt, zijn dierbaren. En die woorden kunnen we vergelijken als woorden
gesproken vanaf een sterfbed. Jezus spreekt afscheidswoorden en die gaan over de liefde. En ook de woorden van Jezus laten dat fundamentele verlangen zien. Dat verlangen om je dierbare altijd vast te willen houden. Jezus wil altijd bij ons zijn. Wij zijn zijn dierbaren. Jezus zegt tegen zijn vrienden: ik laat je niet verwees achter, ik keer terug. Inderdaad, we hebben Pasen gevierd en Jezus overwint de dood en keert terug. Maar hij zal niet bij zijn leerlingen blijven. Met hemelvaart gaat hij naar zijn Vader in de hemel. En toch, hij blijft bij ons. Die woorden blijven waarheid. De woorden van Jezus: ik laat je niet verwees achter. Jezus spreekt ook over de helper. De Vader, zegt hij, zal een helper sturen, zodat hij altijd bij ons blijft. En hij spreekt in de woorden over die verbondenheid met ons en God. Wie is dan die helper? Van hemelvaart gaan we op naar het feest van Pinksteren. Met Pinksteren vieren we de komst van de Heilige Geest. Gods liefde die zichtbaar onder ons aanwezig is. Die aanraakbaarheid, liefde concreet te willen maken. En daar gaat het om. En dat vinden wij belangrijk. Wat heeft het nu allemaal te maken met ons hier en nu? Dat fundamentele verlangen, dat verlangen om je dierbare vast te willen houden, wordt in deze coronacrisis erg bemoeilijkt. Mensen die tegen me zeggen: ik heb moeder al weken niet meer kunnen bezoeken. Om een voorbeeld te geven. Een belletje, contact via scherm, een raambezoek is zeker heel mooi. Maar lijkt mij dat tegelijkertijd ook pijnlijk kan zijn, want je kunt elkaar toch niet echt vasthouden. Het feest van Pinksteren is een feest van hoop, van een nieuw begin, waar we naar uit mogen kijken. Want die vrienden van Jezus hadden zich eerst opgesloten. Samen zijn, samen biddend. Maar zodra die helper, de Heilige Geest, komt, is die lockdown opgeheven. En gaan de vrienden naar buiten om de liefde te kunnen vieren in verbondenheid met elkaar. Het feest van Pinksteren mag ook van ons van betekenis zijn. Want het betekent samen iets om naar uit te kijken. Maar ook nu, voor het feest van Pinksteren, blijft de betekenis van helpen belangrijk. Voor het nu, voor het straks, hoe het er ook gaat uitzien met toch een zekere afstand wat erbij hoort. Maar toch hopen we weer dat we wat meer samen kunnen zijn. Iets om naar uit te kijken. Maar we zitten in het moment van nu. En ook nu blijft de betekenis van helper belangrijk. Er zijn genoeg mensen op een bijzondere manier helpers zijn in deze coronacrisis. Als parochiegemeenschap en gemeenschappen zijn we bijvoorbeeld heel blij met het initiatief vanuit de parochie ontstaan is dat Caritas 45 heet. Voedselpakketten vanuit Heerlen Noord, Heerlen Zuid. Voor mensen die het hard nodig hebben of eenzaam zijn. En daarmee wil ik graag aansluiten bij al die mooie initiatieven die gericht zijn, heel concreet op de ander. En bij helper denk ik ook aan mensen in de zorg en aan alle mensen die op hun manier van betekenis zijn voor de medemens. Mensen die helper willen zijn. Laten wij openstaan voor de helper met hoofdletter, de Heilige Geest, Gods liefde. Maar God heeft ons hard nodig. In die eerste lezing horen we dat. Filippus die in Samaria mensen helpt, de handen oplegt, mensen geneest. Daar wordt liefde concreet zichtbaar. Dat komt doordat liefde, zoals die Filippus dat doet, mensen aanraakt. Dat liefde concreet wordt voor mensen. God heeft ons nodig. Dat wij als het ware instrument zijn in zijn hand. Want vanuit de liefde willen wij helpers zijn. Klaarstaan voor onze medemensen. Want samen
komen wij hier doorheen. Amen. We zingen het samen met Credo, Credo 3. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, Factorem Caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum, ante omnia saecula, Deum de Deum and de Lumine, Deum verum, de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patri, bequem omnia facta sunt, qui propter nos homines, et propter nostram salutem, decendit decedis, et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexi tertia dies secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum ventus est cum gloria, judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre
tot God spreken we onze voorbeden uit. Bidden wij voor de mensen die de boodschap van Jezus in onze dagen uitdragen en verkondigen. Dat zij altijd de juiste woorden vinden om de bemoedigende en liefdevolle boodschap van Jezus te laten aankomen bij alle mensen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden wij om mensen die werk maken van hun geloof, die zich met bezieling inzetten voor hun naasten en Gods liefde op hun eigen wijze concreet proberen te maken. Dat zij Gods nabijheid en kracht mogen ervaren. Laat ons bidden. Wij bidden u, verhoor ons. Bidden wij voor alle mensen die het in deze dagen moeilijk hebben. Voor de mensen die getroffen zijn door het coronavirus of herstellende zijn hiervan. Ook in onze eigen omgeving. Maar ook voor de mensen die zich in deze dagen eenzaam voelen. Mensen die alleen thuis zitten of mensen die geen bezoek kunnen ontvangen in ziekenhuizen of verzorgingshuizen. Dat zij goede moed proberen te houden en dat er voor hen snel betere tijden mogen aanbreken. Laat ons bidden. Onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden wij voor alle mensen die in deze dagen hard aan het werk zijn in de zorg voor de coronapatiënten en voor alle anderen die in de zorg werken. Dat zij zich gesterkt mogen weten door ons gebed, door onze aandacht en dat zij met Gods steun hun goede werk vol mogen houden. Laat ons bidden. Bidden u, verhoor ons. Bidden wij voor alle onze dierbare overledenen. Voor onze dierbaren die een plaatsje hebben in ons hart, maar niet meer bij ons zijn. Voor hen die gestorven zijn aan het coronavirus. Voor alle mensen die onlangs gestorven zijn en van wie we anders dan anders afscheid hebben genomen. Bidden wij ook voor alle overledenen voor wie niemand meer bidt. Dat zij allen thuis mogen komen in het hemels vaderhuis, waar Gods liefde hen allen zal opnemen. Laat ons bidden. Wij bidden u, verhoor ons. In deze heilige mis bidden we bijzonder voor Alfons Graf. We bidden voor een overledene voor Trace Simons Rutten. Haar uitvaart zal plaatsvinden in de Sint-Martinuskerk te Welten. Maak een moment van stilte voor onze eigen persoonlijke intenties. Laat ons bidden. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden, wees ons uw volk nabij en genadig, nu we allen de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van het virus zijn overleden, dat zij bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbare bestuur, dat zij uw nabijheid en zegen mogen ervaren in het werk, ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat we ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid, door Christus onze Heer.
Bid dat het offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. O Heer, dat gij zou aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn. God, onze Vader, aanvaard dit brood en deze wijn. Bevestig ons daardoor in uw liefde en vervul ons van uw Heilige Geest door Christus onze Heer. Amen. Dominus vobiscum. Sum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum esse cum et salutare, te quidem Domine omni tempore confiteri, sed in hoc potissimum gloriosus predicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus, qui oblatione corporis sui, antiqua sacrificia in crucis veritate perfecit, et se ipsum tibi pro nostra salute commendans, idem sacerdos altare et agnus exhibuit, qua propter profusis Paschalibus gaudis, totus in orbe terrarum mundus exultat, sed et superne virtutes, atque angelice potestates, hymnum gloriae et Tue concinent, sine fine dicentes. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Pleni sunt celi et terra, gloria Tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. God, onze Vader, wij danken u met heel ons hart. Want gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien we uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand.
Nooit willen wij vergeten hoe hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakte hij tot de zijne. Zijn trouw werd de onze. Blijvend zijn wij u dank verschuldigd om hem. God onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest, dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. Nu gaf een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. In het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, God, zijn almachtige Vader. De zegen uitgesproken, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijft dit doen om mij te gedenken. Mysterium Fidei, mortem tuum homine, et tuam resurrectionem confitemur, done venias. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde. Raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan onze paus Franciscus, onze bisschop Harry, zijn hulpbisschop Everacht en aan allen die gij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook degenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heen gegaan. Samen met heel uw volk, met de maagd Maria, de moeder van de Heer, met heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, samen ook met allen ter wereld die op u een vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid, erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Daribus moniti, audimus dicere, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum,
veniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos quesumus omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut op misericordiae Tuae adiuti, et de peccatusimus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum Salvatoris nostri, Iesu Christi. Beatum et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, quid existi apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem eam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae Tuae, eam quae secundum voluntatem Tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Vrede van de Heer zij altijd met u. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata dona nobis pacem. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. We bidden het gebed, de geestelijke communie, om zo op die wijze met Jezus toch diep verbonden te kunnen zijn. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het allerheiligste sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart. Ik omhels u. Verlaat mij nooit meer.
Laat ons bidden. God, Hemelse Vader, in deze Eucharistie hebben wij dankbaar herdacht dat uw Zoon om onze zonde is gestorven en dat gij hem hebt opgewekt ten leven. Wij vragen u, laat ons niet eenzaam achter, zend ons uw Heilige Geest, dat uw geboden onderhouden en vruchten voortbrengen die blijvend zijn door Christus onze Heer. Zo zijn we bijna aan het eind van deze heilige mis. Zo straks zal kaplaan Blom nog afsluiten met de zegen en de heenzending. Fijn dat u met ons mee viert en met ons meekijkt. Misschien denkt u bij al die berichten van de minister met zijn persconferenties, waarom horen we nooit iets over de kerk? Ik zou u dat toelichten en uitleggen wat het voor de komende tijd betekent. Waarom zegt hij niets over de kerk? Omdat in maart bepaald is dat kerken samen mogen komen voor Eucharistievieringen en andere vieringen tot 30 personen. Daarna hebben de bisschoppen gezegd, wij danken zeer voor dit recht, maar we maken daar voorlopig geen gebruik van om problemen te voorkomen. Daarom zegt een kabinet daar niets over, omdat voor het kabinet nog altijd staat 30 personen mogen. Bisschoppen kondigen aan dat voor 23 mei meer duidelijkheid komt voor de vieringen na 1 juni. Onderweg daar naartoe wordt informeel al ruimte gegeven om het op te bouwen en uit te proberen. Dat betekent voor de Pancratius dat vanaf morgen bij de weekdagen weer meegevierd kan worden. Maar een aantal zaken zijn daarbij zeer relevant. 1. Voelt u zich niet fit? Hebt u griepverschijnselen of wat dan ook? Hoort u tot de kwetsbare doelgroep? Is het verstandig thuis te blijven voor uzelf en voor anderen? Komt u in de kerk, dan kunt u misschien niet op de plek gaan zitten waar u altijd zo trouw en vertrouwd zat. Want deze briefjes liggen in de banken. U kent het. Het werkt hier net zoals op andere plekken. Bank 1, 4, 7 en zo verder kunnen worden gebruikt, zodat we op 1,5 meter afstand zitten van elkaar. Wie in één gezin woont, kan natuurlijk naast elkaar zitten, zoals op andere plekken, maar anders geldt ook naar de zijkant 1,5 meter vrij houden. De communie wordt nog niet uitgereikt en maximaal 30 personen in de kerk. Dit geldt alleen voor de doordeweekse missen, komende week dus maandag, dinsdag, woensdag en vrijdag om 9 uur in de Pancratiuskerk. Daarna kijken we verder hoe het verder zal gaan. Hemelvaart wordt gevierd als een zondag, dus dan is de kerk gesloten, maar er zal een mis worden gevierd om 10 uur zoals vanochtend, met dankbaarheid voor de inzet van Mark Baggio en zijn team, voor RTV Parkstad en ook de diverse internetkanalen waar u dit kunt volgen. Wilt u van alle actualiteit op de hoogte blijven? Het Progieblad is net uit, maar het nieuws is alweer achterhaald. Het volgende blad komt pas eind juni, begin juli. Daarvoor hebben we een digitale nieuwsbrief waarvoor u zich kunt aanmelden, waar dit soort dingen uitgebreid wordt toegelicht, maar ook wetenswaardigheden komen te staan over de komende vieringen. Zo zult u in het nieuwe nummer bijvoorbeeld lezen dat de mis van Hemelvaart, dat die muzikaal zal worden opgeluisterd door Tessa Kokkekoorn, die zich daarvoor heeft aangeboden, waarvoor we haar ook heel erg willen danken. Van mijn kant, voordat de kaplaan afsluit, wens ik u allen ook een hele goede, een hele gezegende zondag toe. Blijven we in verbondenheid, kijken we naar dat wat wel kan, in liefde en in zorg voor elkaar. Veel zegen voor u allen. Als je je verwezen voelt of alleen voelt, dan kijk je uit naar iemand, een helper in die zin, die eigenlijk heel concreet in liefde nabij wil zijn. Wij kijken uit naar de helper, de Heilige Geest.
Gods liefde, want de liefde wil heel concreet en zichtbaar onder ons aanwezig zijn. Op God mogen wij vertrouwen, maar ook zelf helpers te zijn. In de mate wat mogelijk is, wat wel kan, daar kijken we naar. Toch proberen concreet die liefde zichtbaar te maken. Dan een hele fijne zondag toegewenst. De Heer zij met u. Zegen u de almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Gaat allen heen in vrede.